Kies Techniek druk bezocht. Unieke opening Kunstlab Odapark. Het is vandaag 15 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Zaterdag was het weer tijd voor de jaarlijkse manifestatie Kies Techniek. Veel kinderen en ouders vonden de weg naar gasbedrijf Jabil. In de hallen van Jabil konden de jeugdige bezoekers zo'n 27 stands van bedrijven en onderwijsinstellingen bezoeken. Dit alles was natuurlijk uitgewerkt in een speciaal thema. We hebben dit jaar gekozen om het thema logistiek te gebruiken voor de bedrijvendag. Mede omdat Jabil een semi-logistiek bedrijf is. Dus om het thema en het bedrijf aan elkaar te koppelen dit jaar. En we hebben de bedrijven die deelnemen dat thema ook meegenomen, gegeven in de hoop dat ze op hun stands ook een beetje logistiek vanuit de techniek laten zien. Alhoewel dat voor een aantal bedrijven natuurlijk best moeilijk is. Maar die poging hebben ze allemaal gedaan. Kinderen, wat kunnen die hier vandaag verwachten? Ja, eigenlijk alles op het gebied van techniek. Het is houtbewerking, het is solderen. We hebben een heel leuk bedrijf er nou bij dat kinderen zelf kunnen lassen. Dat is best wel uniek om dat te mogen doen. We hebben Defensie buiten staan met een hele mooie klimtoren. 9 meter hoog, dus echt een leuke doelactiviteit. En dan gelijk ook het bruggetje. Ja, Defensie is ook allemaal logistiek en techniek. Om een dag als deze te organiseren kost een hoop inspanning. Nou, we zijn eigenlijk vorig jaar, na de dag van vorig jaar, meteen al begonnen met bedrijven benaderen, maar ook scholen benaderen, Rijland, dat soort dingen allemaal. Ja, om deze dag weer een handen en voeten te geven. Ja, het is ieder jaar toch wel lastig. Er zijn een hele hoop bedrijven, gelukkig. Ik denk ongeveer de helft die hier nu zijn, die ieder jaar standaard weer terugkomen. Het gaat gelukkig weer wat beter met de economie. Daardoor zijn er weer bedrijven die zelf vragen van kunnen wij komen. En om met een bedrijvenstand op Kies Techniek te staan, moet de inhoud van de stand wel aan een bepaald niveau voldoen. Een uiterst kritische kinderjury nam alle standhouders onder de loep. Dat het er verzorgd uitziet, dat je wel kunt zien wie wat doet. En of de activiteiten bij het bedrijf passen en of de kinderen het leuk vinden. En dan moeten we alle punten bij elkaar optellen. De kinderjury nam uitgebreid de tijd om een checklist per stand af te werken. Wij hebben best wel veel uitgeprobeerd om te kijken of het wel erbij past en of het voor de kinderen ook leuk is. En tot nu toe hebben we best wel goede punten. Uiteindelijk werd Blitta verkozen als beste bedrijf door de kinderjury. Mede ook door de activiteiten die ze hadden voorbereid voor de kinderen. Maar Blitta was niet de enige, want bijna elke stand had een activiteit voorbereid, zoals bijvoorbeeld een eigen naamplaatje maken. Heb je dat zelf gemaakt zojuist? Ja, samen met iemand. En hoe vond je dat om dat zelf te mogen maken? Dan vond ik het wel een beetje gaaf. Was het niet eng om te doen? Nee, eigenlijk niet. Nou, je kunt hier allemaal bouwen en dat is wel leuk. Maar wat kun je dan hier bijvoorbeeld bouwen? Wat kun je hier gaan doen? Met bamboe en elastiekjes, een hutje of iets bouwen. Wat ben jij aan het doen hier? Een vliegtuigje maken. En waarom ben je dat aan het maken? Omdat wij vonden dat gewoon heel leuk uitzien en toen dachten we dat we dat ook wouden proberen. Ja, ik ben eigenlijk gewoon met een robotje aan het spelen, zeg maar. En daar, dus via Bluetooth kun je hem voor naar achter en van allerlei dingen doen, zeg maar. Ja, dat is wel leuk, vooral als je van knutselen houdt en creatief bent. Met een opkomst van ruim 1800 bezoekers zaterdag lijkt techniek zeer interessant, ook voor kinderen. Ik ben zelf een techneut, ik kan iedereen aanraden. Als je iets met techniek hebt, dan is dat kun je daar een mooie toekomst in hebben. En voor kinderen is het goed om daaraan te snuffelen. Voor sommigen is het helemaal niks, maar voor heel veel mensen, heel veel kinderen is het interessant en kun je doorgepakt worden. En dan moet je dat vooral op jonge leeftijd ervaren. Of de kinderen door techniek gepakt worden is natuurlijk de grote vraag. De meeste jeugdige bezoekers hebben namelijk wel al een idee hoe zij hun toekomst zien. Ik wil in ieder geval wel iets met de techniek gaan doen. Want bijvoorbeeld als je, vroeger wou ik altijd dierenarts worden, maar als je dan
bij dierenarts heb je ook veel techniek nodig, bijvoorbeeld met de apparaten waarmee je gaat werken. Dus daarom is dit ook wel handig. Als je groot bent wel iets met techniek gaan doen? Nee. Nee, en dan ben je toch hier vandaag? Ja. Ik zou het niet weten. Gewoon leuke dingen je bouwen nou en wat ik verder later wil worden, dat weet ik nog niet. Ik zou het niet weten. Wat zou jij willen worden? Technicus. Technicus is een groot woord. Kan je dat een beetje uitleggen? Waarom? Met auto's en dat soort dingen allemaal. En vliegtuigen. Dus daarom ben jij hier vandaag om alles een beetje te bekijken? Of waarom ben je dan hier? Ja, inderdaad om alles te bekijken en dat soort dingen, ja. Ook volgend jaar zal er weer een manifestatie van kiestechniek georganiseerd worden. Want techniek onder de aandacht brengen is bij jongeren broodnodig. Ja, absoluut. Het blijft natuurlijk een actueel thema. Toevallig afgelopen week weer loodgietersbranche die schreeuwt om ervaren loodgieters. Dus het is nog steeds actueel om mensen te laten zien, met name de jeugd, dat techniek heel leuk is en dat daar zeker toekomst in is. Een uniek moment zaterdag in het Odapark. Voor de eerste keer kwam de heilige Oda in beweging. Dit was speciaal om samen met gedeputeerde Ger Koopmans het kunstlab te openen. Dit is het labjas van het kunstlab, want anders mag je niet eens naar binnen. Die heilige Oda die staat daar vanaf 1904. En speciaal voor deze gelegenheid komt Oda van haar sokkel. Die komt hierheen lopen om samen met de heer Koopmans een kunstlab te openen. Voetje voor voetje schreed zij het Oda-paviljoen binnen. Vervolgens ging zij samen met gedeputeerde Ger Koopmans op weg naar het nieuwe kunstlab. Een unieke en kunstzinnige opening vergezeld van een groot applaus. De klemtoon lag op het feit dat jong en oud en eigenlijk iedereen binnen mag lopen en mag genieten van kunst. Het kunstlab staat voor een nieuwe vorm van educatie voor iedereen. Met workshops en lezingen waar deelnemers werden uitgenodigd zich te verdiepen in de grote vragen rond kunst. Kunst is voor iedereen en iedereen is iedereen. Ja, zeker. Dat komt, weet u, omdat wij en natuur en cultuur samen hebben. Mensen komen hier ook gewoon om de hond uit te laten en hebben misschien eigenlijk helemaal niks met kunst. En in plaats van dat ze soms wel eens denken van, dadelijk struikel ik over die kunstwerken, blijkt dan in één keer dat ze het gewoon waanzinnig mooi vinden of heel goed vinden. Wat ik heel opvallend vind is, sinds kort zie ik steeds meer mensen die komen uit het ziekenhuis. Die steken over en die hebben een uurtje vrij tussen 2 onderzoeken. En die lopen een rondje en die melden zich binnen. En die mensen hebben altijd zo'n emotionele verhalen. Omdat wij in ons park hebben inmiddels 64 kunstwerken. Dat zijn allemaal actuele werken die echt aansluiten bij wat mensen meemaken. En mensen maken gewoon verschrikkelijk veel mee in hun leven. En mensen hebben daar iets aan. Het is echt voor de schoonheid en de troost hier. En dat wij dat kunnen bieden, ja, dat is voor ons. En Marijke en ik s'avonds naar huis gaan zeggen we altijd, jeetje, en ik krijg ook nog voor betaald. Voorzitter Fred Welsje sprak met enthousiasme over het tot stand komen en de uitvoering van het kunstlab. Met veel dankbaarheid blikt hij terug op het proces en geniet hij van het resultaat. Ja, het is natuurlijk een heel verhaal wat hierachter zit. Maar laten we wel heel duidelijk zijn dat de vrijwilligers, een grote groep vrijwilligers en sponsors, die maken het hier waar. En ja, die vrijwilligers, wat die allemaal weer gedaan hebben, de zogenaamde klusclub, is onvoorstelbaar. Anders krijgen we dat hier nooit voor elkaar. En dat is het geheim van het Odapark. Met kunst probeer je te bereiken dat mensen het in zich opnemen en gaan over nadenken, wat betekent dit? En die andere kijk op de wereld van de kunstenaars, die willen we overbrengen op de bezoeker. Maar voor sommige bezoekers is dat wel eens lastig en daarom is educatie belangrijk, voor jong en oud. Dus als wij die combinatie kunnen maken van exposities, en we hebben markante exposities hier altijd, en daaraan verbonden de educatie, ja, dan heb je de perfecte combinatie. En dan gaan de mensen ook steeds meer de kunst waarderen. Het tot stand komen van het kunstlab is mede mogelijk gemaakt door de provincie. Zij heeft zeker haar steentje bijgedragen en Ger Koopmans wist dat helder uiteen te zetten in zijn betoog.
Ook benadrukte hij het belang van toegankelijkheid en kunsteducatie en dat Noord-Limburg een prachtig idee heeft kunnen realiseren. Ik vind het ontzettend belangrijk om ook in Noord- en Midden-Limburg, en in dit geval dan in Venray, in een misschien van oudsher wat meer agrarisch gebied, ook te laten zien aan iedereen dat kunst en cultuur ontzettend belangrijk is. En dat wij er trots op zijn dat hier in Venray er zo'n groep vrijwilligers is die met kinderen en met volwassenen kunst en cultuur op een hele mooie manier wil delen. De bezoekers waren enorm te spreken over het nieuwe kunstlab. Ja, ik vind het ziet er hartstikke mooi uit. Ik vind het ook echt een verrijking van wat je hier op het Oderpark kunt doen. En als je hier naar buiten kijkt, weet je, dan zie je van de kunst buiten en de kunst binnen. Ik vind echt het is een inspirerende ruimte. Ik denk dat dit gewoon een hele mooie toevoeging is voor Venray, voor een stukje kunst- en cultuureducatie met name. En ook voor het Oderpark om wat meer ruimte te hebben voor haar tentoonstellingen. En ook om een invulling aan educatie te geven. Dus dat is toegevoegde waarde en dat kun je als wethouder van Venray, van cultuur, alleen maar omarmen en ervoor zorgen en trekken en sleuren, zoals ook Ger Koopmans al aangaf, om ervoor te zorgen dat voor zoveel mogelijk mensen gebruikt kan worden. Weer iets apart, heel leuk. Ook dat, of hoe heet ze nou, ik ben de naam kwijt. Maar... De Heilige Oda? Ja, de Heilige Oda. Hoe dat hier binnenkwam, het was heel apart, heel fijn, leuk, ja. Ja, het ziet er mooi en uitdagend uit. En ik ben van het Rijland, dus ik bedoel, ik heb dit soort dingen echt nodig als school. Wij hebben plaatsen nodig waar cultuur, zal ik maar zeggen, ook bodem krijgt. En dat gebeurt hier nou. Het is mooi. Het is gewoon echt heel mooi. Ik denk dat dit voor kinderen heel aantrekkelijk is om binnen te komen. Dus die zien al die vreemde dingen, die kunnen ze ook vastpakken en mee aan het werk gaan. Ze kunnen eens naar buiten kijken. Ze kunnen zichzelf zien door dat raam als ze om het gebouw heen lopen. Dat vind ik een hele mooie ontwikkeling. Dat ze waren hier altijd al met kinderen bezig. Dat ze kinderen dus educatief mee bezig waren en zo. Maar dat ze hier dus op deze manier een ruimte voor hebben, dat is echt heel goed. Het is niet groot, maar het is waardevol omdat het als doel heeft kunst bij de mensen te brengen. En juist ook bij kinderen. We moeten eigenlijk bij kinderen van jongs af aan de waarde van kunst meegeven. Omdat we ook eigenlijk allemaal iets van kunstzinnig in ons hebben. Tegelijkertijd met de opening van het kunstlab werd de expositie Ecce Homo Erectus geopend. Deze tentoonstelling laat de mens zien zoals deze is in een tijd van steeds grotere wordende onzekerheden. Ik vind het heel bijzonder. Ik heb hem nog niet helemaal gezien. Maar wat me heel erg intrigeert zijn die foto's daar langs de wand. Waarbij kinderen te zien zijn die lijken gekruisigd te zijn tegen de rug van een volwassene. Als je de voeten ziet, is het net als Christus aan het kruis, zoals die op elkaar staan. En dan vraag je je af van wat doet die volwassene met dat kind? Een hele bijzondere tentoonstelling. Ik was ook al een beetje van tevoren geïnformeerd. Mijn man is hier vrijwilliger, was daar erg mee bezig. Dus ik heb daar van tevoren ook al iets over gehoord. Maar als je het werkelijk ziet, dan is het magnifiek. Tot slot heeft de gedeputeerde nog één boodschap. Kom eens kijken hier in Venray. Het is echt de moeite waard om je eens een beetje op te frissen en te kijken van... hé, wat is dit nou weer? En dan kun je dan even over nadenken en dat is nuttig. Na 4 jaar kwam er zondag een einde aan een Gijsters muziekformat. Voor de allerlaatste keer werd Lazy Sunday georganiseerd. Lazy Sunday was een zeer succesvolle formule, maar onder andere door de verhuizing van organisator Cynthia Sievers komt er een einde aan het evenement. Daarnaast was het ook zo dat Roel en Selma, die later ook eigenaresse van het café Mede is geworden, allebei zoiets hadden van nou, we doen dit nu 4 jaar en het wordt tijd om iets anders te verzinnen. Dus er komt een nieuwe formule. Het eerste optreden vond 4 jaar geleden plaats en werd gedaan door een klassieke harpiste. Sievers had een 3-tal redenen waarom ze dit initiatief is gestart. In de eerste plaats omdat ik het heel erg leuk vind om mensen via muziek bij elkaar te brengen. Daarnaast beschik ik over een vrij groot muzikaal netwerk. En daarnaast, als derde reden, was het vaak erg stil in de wintermaanden in Gijsteren. En ben ik met Roel, eigenaar van het café, een keer in contact getreden en gezegd van... Goh, zullen we samen iets verzinnen? Wat dacht je van muziek 1 keer in de maand op zondagmiddag? En dat vond hij een prima plan en zo is het ontstaan.
Het concept van Lazy Sunday is helder. Jonge muzikanten een podium bieden en een gezellige livesetting creëren in Café Het Trefpunt. In de 4 jaar zijn er een heleboel genres de revue gepasseerd. Nee, we hebben alles gehad. Van een jazzpianist en een Latinband tot die klassieke harpisten. Maar ook een band uit Gijsteren die rockmuziek speelt. En ja, echt heel veel verschillende dingen. Heel leuk. Lazy Sunday kon iedere editie weer rekenen op onder andere een vaste groep bezoekers die uit de wijde regio naar Gijsteren kwamen. En dat was voor de laatste editie niet anders. Ja, de artiesten, de zangeressen, we hebben allemaal zangles bij Jacqueline Fijnhout, die ook mee optreedt. Daan, de percussionist, die ken ik uit de drumband. Frankie, de basgitarist, die ken ik via Kunstencentrum Jeruzalem, waar hij een project doet met Atelier Jeruzalem. En Cas, de pianist, ja, die is al vaker hier bij de Lazy Sundays geweest en die hoort eigenlijk een beetje bij ons als zangeressen. In het goed gevulde café beklom Cynthia zelf ook het podium om samen met een gelegenheidsensemble het allerlaatste Lazy Sunday optreden te verzorgen. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het helder. De temperatuur ligt rond het vriespunt. Overdag is de zon flink aanwezig met af en toe wat stapelwolken. Het wordt zo'n 10 graden. Ook donderdag zet het weerbeeld zich voort en wordt het 11 graden. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot vrijdag.